Een nieuwe biep in Veenwouden. De oude is zo'n 2013 al dicht en het pand is verkocht. Maar nu is er in CBS de Frissel een officieel bieppunt. Die hebben ze enorm gemist. We hebben laatst ook een bezoeker in de Westereen gehad. En die begon zelfs een klein beetje te huilen toen ze hoorde dat het bieppunt weer terugkwam. Dus geen bibliotheek, maar een bieppunt. En daar was ze heel blij mee. Dus we hebben weer boeken. Naast dat rond bedoeld is van lezen, krijgt het bieppunt ook nog orenfuncties. Er worden ook activiteiten georganiseerd. Eén keer in de 2 weken is er een taalcafé. En er wordt ook gebreid. En voor de kinderen zijn er af en toe activiteiten te doen. Dus er is ook naast het lenen van boeken ook van allerlei andere dingen te beleven. De basisscholen hier lokaal leegstaan en zeggen kans voor een bibliotheek. De biep had geen meewerkers, wat betekent dat de beziekers zelfs een boek lenen kennen en die op goed vertrouwen waarom brengen matten. We hebben de ruimte en daar willen we dan goed gebruik van maken. Dat is voor ons een voordeel en voor de bibliotheek een voordeel. En al helemaal voor het dorp Veenwouden. Wij hebben het volste vertrouwen hier in dit dorp en ook met de mensen buiten het dorp. Dus dat komt helemaal goed.